Ja, dat ben ik gewoon. Ja, kom maar. Is dat een nieuwe hobby, ponies? Ja, de hele simmer al. Je kan beter hier even laten rennen, jongen, dat is wat te wijzen. Kom jongens! Ze moet eigenlijk al hier wat hebben. Want goed, ik ben er alweer. Olwe? Alweer, ja. Hoe kom je nou bij de ponies dan? Hé? Hoe kom je erbij om ponies te nemen dan? Ik weet het, ik kan eigenlijk geen uitleggen van Jan. Nee. Nee, maar ik bedoel dat het een heel aardig is. Kom maar die Jelle! Gewoon omdat het een heel aardig is, weet je wel. Ja, maar ja, dan zou je denken van dan nemen we hier, maar je hebt wel olve. Ja, maar dat is direct weer met eten. Het eten is vaak groter dan de magen, hè. Dan kom maar door. Kom jongens! Maar het is jongen, het ben krentjes onder, maar was het net leeuwen. Maar het station die baan, dan lezen die hier in de zinnen, die ponies, plat en de baan lezen er bovenop te sliepen, weet je wel. Dat is aardig iets, hè. Als je er hier van die kamer, ze wil ponymeisje worden, hoe ik zeg jou wel. Die is beneemt als directrice en de rest ben assistenten, weet je wel. Ja, dit kan je toch alleen maar leuk vinden, nou net zoals ik zei. Maar je bent terrein. Hè? Je begint op je terrein. Ja. Ja, maar dat is wel eerder gebeurd. Ja, het is een beetje een verzamelplaats. Er was een keer een wedstrijdje nog. Ik denk, god jongen, maar wat verwacht dat hier nou? Dat is een tricycle, een Simpson Duo tricycle. Het is 60 kilometer, je kunt met 2 man niet zitten. Nou, die moet allemaal voortduren, als ik maar hem even opnieuw verder weer. Even. Maar dit is echt wel een bijzonder denkje. Als je me op de deur ribben aanpakken, kan ik geen mooi inrijden, weet je wel. Maar het is wel een kwestie van het hebben van de zaken is vaak het einde van het vermaak. Zeg dus als je uiteet met een goeie, als je vol zit, een goeie niet mee, weet je wel. Dat is een hele apart is dat. Maar jou zit er nooit vol. Nog net helemaal, nog net helemaal. Ik had al 3 keer een vriendin, een hele beste vriendin, dus ik ben hartstikke weer mee. Alleen heb wij een beetje op afstand. Maar ja, die had nog druk, zit in de kerkeriet. En nou ja, we zijn al 3 keer binnen, dus ja, wat maakt dat nou voor uitlezen? Als het net werkte, dan weet het wel goed weg, toch net? Niet meer kon. Als ze lieken maar met mij, zeg ik mijn hart, dan zit het wel goed. Maar goed, dan mag haar even zeggen, ze bent op een Willem zitten, dat ik iemand kan zat rijden. Ja, maar je kan me dat uit vrouwelijk punt ik wel voorstellen, weet je wel. Het is eigenlijk net een plakje met de vrouwen of eigenlijk bijzonder goed uitvielen, denk ik, weet je wel. Nee? Nee, dat denk ik niet, nee. Alles wat je in de hand had, dat liet je ook in de huiskamer delen. Dat is me net opvallen, maar vooruit maar. Dat doet zij. We zitten allemaal met pakenzetels. Juist die zit aardig op. Nou, Willem en ik ben 25, Willem is 26. Dan doen we het aan 83. Ja, liggen jong van zijn leeftijd, maar en Jelle die is krijgt zo'n 30 geworden. Maar daar goed in om rekening te trekken, dat kan wel willen. Nou, Jelle ken ik ongeveer al langer dan ik zelf leef. En Willem ken ik zelf misschien ook het allerlangst. En, 60 jaar zo wat. Ja. Nou, dat zijn in feite heel waardevolle vriendschappen. Een goede buur is beter dan een verre vriend, zei hij. Want we gaan gewoon een brood on, we kennen het ooit zeggen. En we gaan brood willen. Als iedereen gaat zijn eigen gang wel,
Maar er gaat niks op afspraak. Ik bedoel maar dat, ja, te denken nog. Nee, dat is al je spontaan. Ja. En had je hem zeker omschreeuwen mij? Wat voor type man is het? Ja, maar het was zeggen. Dat kan net afvallen. Nee, dat kan je net omschrijven. Nee. Nee, hè? Dan had er dit weer een, dan had er dat weer een. En dan komt ze hier. En Hoef je net in te houden. nee, dat doe ik niet. Dat wist ik wel. Dan net er weer ons hier op rijden. Alleen ik bloot erin heen. Dan net er weer met boord ontverven. Dan je de verven weer erop. Ja, wij van alles aan de Ja, leg. ja, ja. Ja, hij er maar plezier in. Ja, dat is lang al, hè, dus daar houd je wel in. Ja, ja. Dit is dan een stukje Zweedse glorie. Dit is een militaire Zweedse auto, side by side, Scania. Die ga je eerder nooit rijden, maar ik heb toen niet een gekocht en importeerd. Die moet eigenlijk even wat gefatsoeneerd worden, want dat ding had ik niet rijden, die 120 kilometer of zo. Er zit dan een Alpine A310, dat is heel mooi. Hè. Hier zit dan een Mercedes Coupé. Maar ik ben eigenlijk al in naar klussen. Die sandprotten en sandprotten wat je nog Ja, dwaalde, misschien is hoor. dat het punt wel. Dat zei ik eigenlijk net aan het begin. Ja. Ja, dat is wel scherp. Dat vind ik wel. Dat is wel scherp. Ja, het virus net terug naar je been. Nou, dat ben ik. Ik ging gewoon ervoor mee, maar die gaan hun werk en die hebben hun eigen baan. En ja, ze ben gelukkig hartstikke, ze zijn redelijk zoen al een jaar. En nou ja, dan ben je al heel in hen al net. Ja. Maar zei hij net zoiets van, we nemen dit oer en... Nou, ze zeggen gewoon, ze wil denken, met de gaat op een deur willen en de show wel wat reed. Ja, uiteindelijk wil het er net de volle woord door, dat wel. Dat is nog eerlijk weten. Ik zou natuurlijk met die woorden bereiken. Ik denk, als ik nog staren al die wat uitvergeven, dan kijk ze misschien een paar centen niet aan. Maar ja, ik denk, ach, ja, eigenlijk word ik nog net daar. Want dat gebeurt op een duur vanzelf, daar hoef je weinig om te doen. Dat is eerlijk weten.